Een hoop leven van de morgen bij de Squalle in Oertjerk. De band komen op voor haar juffen en masters. We hebben zoveel mogelijk lawaai gemaakt. Want we willen graag dat de juffen en meesters meer gaan verdienen. En dat er meer juffen en meesters gaan komen op een opleiding. Dus daar hebben we ons best flink voor gedaan. Maar gewoon band binnen echt kritisch. Op zich, aan de ene kant vind ik het wel goed. Want ik vind het wel dat het hele grote klassen binnen. Maar aan de andere kant vind ik het eigenlijk wel een beetje onzin. Want bijvoorbeeld mijn high-team die had heel weinig vakantie. En juffen en meesters die hadden wel vakantie. Voor en na de optocht mochten ouders van de klasse staan. En dat doen ze mij leefden. Ik snap het wel en ik ondersteun de actie echt heel goed. En daarom heb ik gezegd van ik jou nou jood op squallenles. Ik vond het heel erg leuk. En ik hoop dat, dat we er maar bij werken en dat er haast meer handen van de klas komen. Zowat alle ouders die binnen op Squallenwest om kenbaar te maken dat ze het maar uziens binnen. En dat ze zei, ik zich zwaar maatje hoe het onderwijs voor hun baan. De band heeft een prima dag gehad. Voor haar is de actie slagen. Ja, want hoeveel lawaai ga je maken? Waar ga je al je jettingst? Ja, ik denk heel Nederland wel. Dat moet best gelukt zijn.